Amén. Amen. Amén. Amen. Me gozo de verdad de estar acá. Hij heeft er echt vreugde in dat hij hier is Poder servir al Señor. en dat hij God mag dienen. El tema que voy a compartir, Het thema wat hij gaat delen tomando decisiones seguras en Dios. gaat over zekere beslissingen nemen in de Heer. Tenga en cuenta que tomar decisiones en Dios no es fácil. Beslissingen nemen met de Heer is niet makkelijk. Y cuando hay emociones o circunstancias, Wanneer emoties zijn of omstandigheden zijn, es un poco complicado. is het een beetje Pero gecompliceerd. vamos a abrir en Hebreos capítulo 6. Maar we gaan Hebreeën hoofdstuk 6 openen. Y quiero ver primero la decisión de Dios. En hij wilde over de beslissing van God hebben. ¿Cuál fue la decisión de Dios para bendecirte? Wat was de beslissing van God om ons te zegenen? ¿Y cuál es el proceso de Dios con tu corazón? En wat is het proces van God met uw hart? ¿Y cómo es el proceso que tú tienes que hacer? En wat is het proces waar jij doorheen moet gaan? Para tomar esas decisiones en la presencia de Dios y con sus promesas. Welk proces moet jij doormaken of waar moet je doorheen gaan om de juiste beslissing met God te nemen? Yo vengo de un país donde hemos tenido mucha persecución. In zijn land is er veel vervolging. Hemos tenido una persecución mucho sobre todo de la Iglesia Católica. Vooral de Primero. katholieke kerk is heel erg vervolgd. Les puedo decir los testimonios como son. En hij kan heel veel getuigenissen delen. Mis pastores, compañeros míos, Pastoren en broeders van hem. cuando iban a un pueblo a predicar, Wanneer ze gingen preken in een dorp, tenían que tener una decisión muy clara que iban a servir a Dios. moesten ze echt heel duidelijk besloten hebben dat ze God zouden dienen. Y yo me recuerdo que uno de los pastores fue a predicar a un pueblo En een van die pastoren ging dus preken in een dorp. y por decisión de Dios, En door de beslissing van God. y era bien católico, En hij was heel erg katholiek. bien religiosos. Heel erg Y religieus. eso no se aceptaba ser protestante ni nada. En er werd niet geaccepteerd als je bijvoorbeeld protestant was. Y pasaron momentos muy En ze difíciles. zijn door hele moeilijke momenten heen Pero gegaan. había una decisión de Dios Maar er was een beslissing van God. de llevar el evangelio en medio de los tiempos que se estaba viviendo. Om het evangelie te brengen in die tijden. Y claro, y cuando él fue al pueblo, En toen hij naar het dorp ging. todo el pueblo con el alcalde se reunieron En het hele dorp kwam bijeen met de burgemeester erbij. para poder apedrear al pastor. Om de pastoor zeg maar te stenigen. Y claro, y el pastor oró. En de pastoor begon te bidden. Tú me has dicho que yo haga esto. Die begon te bidden naar God. U heeft gezegd dat ik dit moet doen. Ahora venga tu fuego. Kom met uw vuur, Venga tu God. presencia. Kom met uw aanwezigheid, Y el God. alcalde mismo lo había amenazado. En de burgemeester had hem zelf bedreigd. Te vamos a matar. We gaan je doden. Y de pronto cuando el pastor oró En toen de pastoor begon te y bidden. se encomendó al Señor, En zich overdroeg aan God. cayó el fuego del Espíritu Santo Is het vuur van de Heilige Geest op hem gekomen. y levantó al alcalde En die heeft de burgemeester opgericht. más de 7 metros hacia arriba. 7 meter naar boven opgetild. Y cuando cayó estaban rotas las piernas. En toen hij viel, waren zijn benen gebroken. Y toda la gente empezó a llegar a los pies del Señor. En al die mensen die daar waren, die zijn Porque vieron una realidad del poder de Dios. dus hebben zich aan de Heer overgegeven en ze zagen dus de realiteit van de macht van God. Entonces en Hebreos capítulo 6, En in Hebreeën 6, voy en el verso 3 en adelante, vanaf vers 13. esto quiero que te enamores de todo esto. En ik wil dat jullie echt verliefd worden hierop. Porque va a ser lo más importante para tomar decisiones. Want het is het belangrijkste om te weten, om beslissingen te nemen. Ya Dios juró que te va a bendecir. God heeft al gezegd dat hij jullie zal zegenen. Claro, utilizó como ejemplo a Abraham. Hij heeft bijvoorbeeld Abraham gebruikt. Claro, duró 25 años en ese proceso. Het heeft 25 jaar geduurd, oké. No fue de la noche a la mañana. Het ging niet in één keer. Pero él tuvo que empezar a depender de Dios Maar hij heeft moeten leren van God afhankelijk te y de zijn. lo que le decía Dios En wat God zei tegen hem y zei. de las decisiones de Dios. En van de beslissingen van No God. podía hacer nada si Dios no estaba. Hij kon niks doen als God er niet was. Y cuando tomó decisiones mal, En toen hij slechte beslissingen nam. y también las tomó Sara mal, En toen ook Sarah de verkeerde beslissingen en todo nam. caso había unas promesas. Habían unas Er promesas. waren bepaalde beloften. Pero Dios ya había jurado que lo iba a bendecir. Maar God had al beloofd dat hij zou Y zegenen. conocemos todo este proceso. En we kennen dit proces. Pero vamos a leerlo. Maar we gaan het lezen. Verso 3 en adelante al 20. Vanaf Hebreeën 6 vers 13 tot 20. Amén. Te traigo uno de estos para poner la Biblia.
Ah ja, ragazzi. Sí, Sí, yo por te lo favor. traigo porque... O tú coges coges ese grande y yo cojo este pequeño. Ah ja, sí? Tu Biblia es bastante grande. Ja. Sí. Amén. Dice, para los que cuando hablan español. Amén. Wie kunnen Gloria a er Dios. Spaans spreken? Oh, Pues vamos a orar por la mayoría, para español. Dice, por cuanto Dios hizo la promesa a Abraham, no pudiendo jurar por otro mayor, juró por sí mismo. De cierto os digo que te bendeciré con abundancia y te multiplicaré grandemente. Habiendo esperado con paciencia, alcanzó la promesa, porque los hombres ciertamente juran por uno mayor que ellos, y para ellos es el fin de toda controversia. Este juramento para confirmación. Por lo cual, queriendo Dios mostrar más abundante a los herederos la promesa e inmutabilidad de su consejo, interpuso el juramento, para que por dos cosas inmutables y de las cuales es imposible que Dios mienta, tengamos un fuertísimo consuelo a los que hemos acudido para asiarnos de la esperanza puesta delante de nosotros, en la cual tenemos como segura firme ancla el alma penetrando hasta dentro del velo, donde Jesús entró por nosotros como precursor hecho sumo sacerdote para siempre según el orden de Melquisedec. Sí, sí. Oké, ik zal het even in het Nederlands lezen. Toen God aan Abraham zijn belofte deed, kon hij bij niemand zweren die hoger was dan hij zelf, en dus zwoer hij bij zichzelf: ik zal je rijkelijk zegenen en je talloze nakomelingen geven. En zo heeft Abraham, dankzij zijn standvastig vertrouwen, gekregen wat hem beloofd was. Mensen zweren altijd bij iemand die hoger is dan zijzelf. En met hun eed bekrachtigen ze de waarheid en beëindigen ze elke twist. Toen God de erfgenamen van de belofte ervan wilde doordringen hoe vast zijn voornemen was, stelde hij zich op dezelfde manier met een eed garant. Met deze twee onomkeerbare daden, die uitsluiten dat God liegt, heeft hij ons krachtig moed in willen spreken. Onze toevlucht is het vast te houden aan de hoop op wat voor ons in het verschiet ligt. Die hoop is als een betrouwbaar en zeker anker voor onze ziel en gaat ons tot voorbij het voorhangsel, waar Jezus als voorloper al is binnengegaan, ten behoeve van ons. Hij is hoge priester voor eeuwig, zoals ook Melchizedek dat was. El Señor ya lo hizo. Dus God heeft het al gedaan. Y lo dice en Gálatas capítulo 3:29. En hij zegt het ook in Galaten 3:29. 3 vers Si 29. vosotros sois de Cristo, ciertamente en la linaje de Abraham sois herederos según las promesas. Ja, dus als jullie van Christus zijn en jullie zijn in dezelfde lijn, bloedlijn van Abraham, dan zijn jullie ook erfgenamen van mijn belofte. Es lo que dice también en Hebreos. En dat zegt het ook in Hebreeën. Solamente tenía que consultar y creer a Dios. Hij hoeft alleen maar God te raadplegen en in God te geloven. Por la promesa. Door de belofte. Cuando Dios juró, wanneer God het beloofd fue un pacto que hizo con Abraham. Heeft hij een pact gesloten met Abraham. Y también cuando habla del Señor Jesucristo. En wanneer we praten over Jezus Christus. Y digamos que llevó todo ese plan en la cruz del Calvario. En Jezus heeft alles al gedragen in het kruis. Para confirmar la promesa. Om de belofte te bevestigen. Por eso, cuando lo vemos en Gálatas, wanneer we het zien en lezen in Galaten, si estáis en Cristo Jesús, wanneer wij zijn in Jezus Christus, cierta linaje somos de Abraham. Dan zijn we dus erfgenamen, zijn we bloedlijn van Abraham. Somos herederos de las promesas del Señor. Erfgenamen van de belofte van God. Voy a poner un ejemplo. Hij gaat een voorbeeld La geven. mayoría de gente en las iglesias, de meeste mensen in de kerken, siempre pregunta, Señor, ¿qué es lo que vas a hacer? Vragen altijd, wat gaat u doen, Heer? Y siempre estamos como navegando, ¿qué es lo que quiere Dios hacer conmigo? En we zitten maar te zoeken van wat God met ons wil doen. Y siempre cuando pasamos necesidades, en wanneer we behoefte hebben, siempre estamos preguntando, ¿dónde puedo ir a tu palabra? Waar moet ik het zoeken in uw woord, Heer? Y a veces estamos tan perdidos, en soms zijn we zo verloren, que no tenemos el juramento ni la promesa. Dat we niet de eed hebben en niet het belofte hebben. Yo me imagino a Abraham cogiendo el pacto de Dios. En Abraham nam de pact. Que tú has jurado. U heeft gezworen, Heer. Tú has jurado ja, het verbond. Por ti mismo, Dios. Tú has jurado por ti mismo.
Ja, Jurando u heeft gezworen. que lo que dice en Hebreos, él juró por sí mismo. Ja, dus hij heeft bij zichzelf gezworen. Ja. ¿Sí? Y más eso le dio promesa. Ja, en dat heeft hem dus een belofte gegeven. Juramento es pacto. Ja, dus een eed is een verbond. Y promesa es la palabra. En belofte is het woord. Cuando tú le prometes a un hijo, Wanneer je een belofte doet aan een por kind, eso yo cuando le voy a prometer cosas a mis hijos me lo pienso muy bien. dus voordat hij een belofte doet aan zijn kinderen, dan denkt hij er heel goed over na. Sí, a veces me sale caro. Soms komt hij de duur Por van haber staan. soltado la boca tan emocionadamente. Omdat hij zo emotioneel zich geuit heeft en iets Y beloofd muchas heeft. veces entonces ya veo que están muy despiertos a ver dónde van a coger de la bendición que Dios me ha dado. Ja, dus die kinderen zijn heel gretig om die belofte van de vader te ontvangen. Eso lo hizo el Padre. Dat heeft de vader gedaan. De una vez juró y dijo, doy carta blanca, Ja, God doy heeft, un cheque blanco God heeft een vrijbrief gegeven. para que cojan el pacto de Dios. Zodat wij het verbond pakken. Y dentro de la palabra, En in het woord en Cristo Jesús, en in Christus puedan Jezus desarrollar toda bendición daar valt alle zegen para onder. cualquier problema, Voor elk probleem. para cualquier Voor situación. elke situatie. Lo único es activar la fe a ese nivel. We moeten alleen ons geloof activeren tot dat niveau. A veces veo gente que va a la presencia de Dios. En soms ziet hij mensen die de aanwezigheid van God zoeken. Señor, háblame. God spreekt tot Pero si mij. tiene la palabra, tiene el pacto. Maar je hebt toch het woord, dus dan heb je toch ook het ¿Para qué verbond. buscarlo en otro lugar? Waarom moet je ergens anders zoeken? A veces queremos ser tan sobrenaturales Soms willen we heel erg bovennatuurlijk zijn. que vemos que el pacto parece que no fuera sobrenatural. Maar dan lijkt het alsof het verbond niet bovennatuurlijk is. Es sobrenatural. Maar het verbond is Es poder de bovennatuurlijk. Dios. Het is de kracht Es van una God. promesa de Het poder. is een belofte van kracht en Voy a macht. poner por eso ejemplo a David. Daarom geeft hij nu als voorbeeld David. Si vemos en Primera de Samuel, Als je in 1 Samuel kijkt. y voy a presentar por eso dos situaciones bastante difíciles, En hij gaat 2 moeilijke omstandigheden uitleggen. donde él tuvo que coger el pacto Waar hij het verbond moest pakken. y coger la promesa En het belofte moest pakken. en la decisión de Dios. In de beslissing van God. Él no hizo nada sin consultar con Dios. Hij deed niks zonder God te Y raadplegen. cuando no lo hizo, se metió en grandes En problemas. wanneer hij dat niet deed, kreeg hij ontzettend veel problemen. Bueno, creo que ya conocemos sus problemas. Ja, we kennen al zijn problemen. Vamos a denk ik. conocer mejor la bendición que tenía en consultar a Dios. Het is beter om de zegen te kennen in het raadplegen van God. Primera de Samuel, capítulo 23, Dus 1 Samuel, hoofdstuk 23. verso del 1 al 4. Vers 1 tot en met 4. Aquí, por eso David pudo conquistar toda la tierra prometida. Daarom kon David echt het beloofde land veroveren. ¿Por qué? Waarom? Por el pacto de Door Dios, het verbond van por el God, pacto de Abraham, door het verbond el van pacto de Abraham, Isaac door het verbond van Isaac y el pacto de Jacob o Israel. en het verbond van Jacob en Israël. Cuando Elías Wanneer Elia consultó a Dios God had geraadpleegd para hacer el altar, om een altaar te maken, fue en el bouwen, pacto de Abraham, was het verbond van Abraham, el pacto de was Isaac het verbond van y Isaac el pacto de Jacob en het verbond van o de Jacob Israel. of van Israël. Nunca iba sin pacto. Het was nooit zonder verbond. Nada se hacía si no había el pacto. Er is niks gedaan zonder verbond. Y nunca si dentro del pacto si no había una palabra clara. Als er geen duidelijk woord was, Tenga en cuenta que el pacto libera promesas de Dios. het verbond bevrijdt de belofte van God. Y eso tenemos que acostumbrarnos. En daar moeten we aan wennen. A veces dependemos, me gusta trabajar lo profético. Hij houdt heel erg van het profetische. Y yo les voy a decir, voy a Indonesia, En hij gaat naar... Je gaat... sí, voy a ministrar Hij gaat naar bediening in Indonesië. en la iglesia perseguida Het is een vervolgde kerk. y profetizar allá. En om daar te profiteren, Posiblemente no tiene nada que ver con aquí como de amigos. dat is niet alsof je onder vrienden bent. Si no es de Dios, Als het niet van God te is, van a matar. dan doden ze je. Pues para mí es la misma responsabilidad, estar allá o estar acá. Dus om hier te zijn of daar te zijn is dezelfde Pero verantwoordelijkheid. por eso quiero que la gente se acostumbre que mover el pacto de Dios Daarom wil hij dat mensen zich eraan wennen om het verbond te bewegen y la promesa de Dios. en de belofte van God te pakken. Vamos a verlo. We gaan het lezen in Samuel
23, del 1 al hoofdstuk 4. 23, vers 1 tot en met 4. Dieron, primera de Samuel, dieron aviso diciendo, he aquí que los filisteos combaten a Keila y roban las áreas. Y David consultó a Jehová diciendo, iré a atacar a estos filisteos. Jehová respondió, David, ve, ataca a los filisteos y libra a Keila. Pero los que estaban con David le dijeron, he aquí que nosotros aquí en Judá estamos con miedo, cuanto más si fuerais a Keila contra el ejército de los filisteos. Entonces David volvió a consultar a Jehová, y Jehová le respondió y dijo, levántate y descienda a Keila, pues yo entregaré en tus manos a los filisteos. Amén. Amén. ¿Puedes leer? Sí. David bevrijdt Keila. Dus het was David ter oren gekomen dat de Filistijnen een aanval deden op Keila en het graan van de dorpsvloeren wegroofden. David raadpleegde JHWH en vroeg, zal ik de strijd met deze Filistijnen aanbinden? JHWH antwoordde, ja, bind de strijd aan met de Filistijnen. Je zult Keila bevrijden. Maar Davids mannen zeiden, we zitten hier in Juda al zo in angst, wat moet het dan niet worden wanneer we naar Keila gaan, de Filistijnse gelederen tegemoet? Daarom raadpleegde David nogmaals JHWH en JHWH antwoordde, kom aan, ruk op naar Keila, ik lever de Filistijnen aan je uit. Su decisión fue en el pacto de Dios. Su decisión fue en el pacto Zijn de Dios. besluit was in het verbond van God Y en la promesa de Dios. en in het belofte van God. No hizo nada por emociones. Hij heeft niks door emoties gedaan. Si Dios no hablaba, Als God niet had conforme gesproken, a su palabra, volgens zijn y con woord su presencia en met zijn dentro aanwezigheid del pacto, binnen het verbond, Él no se iba a mover. bewoog hij niet. Bewoog David dus niet. Y es algo que tenemos que vivir muy profundamente. En dat is iets wat we heel erg diep moeten leven. Si Dios da una palabra de sanidad Als God een woord van genezing geeft, por tu fe, door jouw vertrouwen porque op jouw creas la geloof, promesa, dat jij gelooft in de belofte, aunque los médicos digan lo que tengan que decir, als de dokters zeggen, maakt niet uit wat de dokters zeggen, es más poderoso el que tiene el pacto. is degene die de belofte heeft veel krachtiger, Y veel la machtiger. promesa. En de belofte. Muchas veces vivimos una fe muy artificial. Vaak hebben we een heel oppervlakkig geloof. Cuando viene el problema, Wanneer het probleem komt, consultamos más con la gente dan gaan we meer aan mensen raadplegen que consultar con Dios. dan dat we God raadplegen. Para un profeta es muy fácil trabajar Voor een profeet is het heel makkelijk cuando la gente sabe consultar con Dios. met mensen te werken die weten hoe ze God moeten ¿Por raadplegen. qué? Porque uno fluye en la presencia de Dios Waarom? Omdat ze bewegen in de tegenwoordigheid y van va a God. trabajar sobre esa promesa y ese pacto. En dat gaat werken op die belofte en op dat verbond. Ella juró que te bendeciría. Hij heeft al gezworen dat hij jou zou Tú zegenen. tienes que consultar con Él. Jij moet met hem raadplegen. Consultar con Dios no es lo mismo que orar. God raadplegen is niet hetzelfde als bidden. Consultar con Dios es abrir todo tu corazón. God raadplegen is je hele hart No openen. guardas nada. En niks achterhouden. David fue muy específico. David was heel specifiek. Señor, ¿tú me vas a dar a Keila? God, u gaat bij Keila geven. Y el Señor le dijo, sí. En God zei ja. Ya tenía un respaldo de Dios. Dus hij had al de steun van God. Ya tenía la promesa. Hij had al de Ya belofte. estaba en el pacto. Hij was al in het verbond. Era el último que estaba conquistando la tierra Hij prometida. was de laatste die het land heeft overwonnen. Beloofd Todo lo land. que conquistó David, Alles wat David el heeft Señor se lo prometió a Abraham heeft God ook aan David beloofd. y a Isaac En aan Isaac beloofd. y a Jacob. En aan Jacob Fueron beloofd. 3 Het generaciones waren 3 muy generaties diferentes. die heel verschillend Y waren. quiero especificar muy claro eso. En dat wil hij heel duidelijk specificeren. Abraham tuvo que salir Abraham moest weg. y dejar los ídolos En de afgodsbeelden y achterlaten. todo el paganismo. En al het, paganisme. Bueno, idolatría. Ja, dus ja, afgoderij. Sí, más fácil, ¿no? Ja, Toda la idolatría que había dus alle afgoderij, dat moest weg. en medio de su familia, In zijn familie. mientras que la segunda generación Terwijl de tweede se generatie estabilizó en el pacto zich stabiliseerde of zich vestigde in y en het la verbond. promesa de Dios. En ze baseerde op de belofte van God. Y cuando se estabilizó en la promesa de Dios, En wanneer ze zich stabiliseerde of zich vestigde op het baseerde op het woord van God, todo iba viniendo. kwam alles. Aunque Isaac trabajaba mucho,
Ook al werkte Isaac heel hard. hacía un trabajo muy fuerte. Hij heeft echt heel hard gewerkt. Siempre estuvo trabajando los pozos que su padre había abierto. Hij was altijd aan het werken in die waterputten die zijn vader had geopend. Pero a donde quería que iba, Maar waar God wilde dat hij heen ging, siempre hacía un altar daar maakte hij een altaar. para mover el pacto de Dios Om het verbond van God te bewegen, y in la beweging te promesa de brengen. Dios. En de belofte in beweging te brengen. Abraham le enseñó a Jacob lo mismo. Abraham heeft hetzelfde aan Jacob Y geleerd. Jacob también hacía lo mismo. En Jacob deed ook precies Y hetzelfde. David lo hacía en la alabanza. En David ging ook aanbidden. Y contaba con el pacto de Dios En hij rekende op het verbond van para God tomar decisiones. om beslissingen te nemen. Sea el tiempo que te pida Dios, Het maakt niet uit in welke tijd je leeft. porque queremos que hablar con Dios y que nos responda como si fuera un email, ya. We willen met God communiceren alsof we in een e-mail met hem zitten en hij gelijk antwoord Pero geeft. como si fuera un WhatsApp. Een WhatsApp? WhatsApp. Oh, een WhatsApp. WhatsApp. Sí. Sí, creemos que todo es mover el mando y ya está todo. Ja, dus via de mobiel we alles gelijk krijgen. Consultar con Dios es de que Él se tome su tiempo God raadplegen betekent dat je tijd investeert. y nosotros nos tomamos nuestro tiempo, que Dios dirija todo su tiempo en nuestras vidas. En dat wij onze tijd besteden aan God. Y que estés seguro de ese pacto de Dios En dat je zeker bent van het y verbond de esa met promesa God. de Dios. En van deze beloften van God. Que si vas a dar ese paso, Dat als je een stap neemt, sabe que va a estar respaldado por dat Dios. je gesteund wordt door God. Para un trabajo, Voor een werk, para una sanidad, voor genezing, para lo económico, voor het financiële incluso para una batalla espiritual. of voor een geestelijke strijd. Tienes que tener promesas. Je moet een belofte hebben. Si tú vas a reprender al diablo, te echo fuera. Ay, te reprendo. Het is als je de duivel wil bestrijden. Y no lo haces con las promesas de En je Dios. doet het niet met de belofte van God. Vas a recibir muchas sorpresas a Dan veces. zul je heel veel verrassingen ontvangen. Vamos a ver en 1 de Samuel. We gaan 1 Samuel Un lezen. caso más delicado. Een meer delicate geval bekijken. Donde David tuvo que tomar una decisión. Waar ook David weer een beslissing moest nemen. Aquí era el todo por el todo. Era toda su decisión con Dios. Ja, het hing allemaal af van zijn beslissing met God. Pero consultó con Dios. Maar hij heeft God geraadpleegd. Vamos a leer los primeros 8 versículos del 30. We gaan de eerste 8 versen van hoofdstuk 30 lezen. David podía trabajar con confianza con Dios. God die had echt vertrouwen in God en werkte in vertrouwen met God. Porque Dios lo llamó. Want God had hem geroepen. Y cuando uno, como hijo de Dios, se siente llamado en las promesas de Dios, En als iemand zich geroepen voelt in de belofte van God, puedes caminar, como dice, con bendición. kan je ook wandelen in de zegen. Aunque el problema sea más grande que de lo que puedas escuchar, Ook al is het probleem veel groter dan je kunt voorstellen. sabe que Dios te ha dado una promesa. God heeft je een belofte Y te ha dado gegeven. un pacto. En hij heeft je een verbond Y está gegeven. respaldado por la cruz del En Calvario. het is gesteund door het kruis. Y está respaldado por la resurrección del Señor En door de Jesucristo. opstanding van Jezus is het ook Y ondersteund. por el poder de su Espíritu. En door de kracht van zijn Heilige Geest. Es tiempo de empezar a activar la fe Het is tijd om ons geloof te en activeren algo más sobrenatural y seguro. in iets meer bovennatuurlijks. Y no dar tantas vueltas en el problema. En niet te veel op het probleem te richten. Porque cuando damos tantas vueltas en el mismo Want als we problema, de hele tijd rondjes draaien om het probleem, lo alimentas en el teléfono, dan voed je het. lo alimentas en la cama, Dan voed je het ook in bed. lo alimentas en la comida. Dan voed je het met de eten. Ahí no hay nada que hacer. Daar kan je niks bereiken. Porque no dejas trabajar a Want Dios. zo kan je God niet laten werken als je de hele tijd ermee bezig Cuando bent. sucede eso, Wanneer dat gebeurt, es sacar la promesa. dan haal je de belofte weg. Poner alabanza en espíritu y en verdad. Als je echt God aanbidt in geest en in waarheid. Te alabo, Señor. Ik aanbid u God. Y Dios va aclarando todo. Dan gaat God je alles Claro, openbaren. aquí vamos a ver en la vida de David. Zo zie je ook in het leven van Hubo un David. momento que tuvo que expresar todas sus emociones. Hij moest al zijn emoties uiten. Bueno, los latinos son un problema con las emociones. De Latijns-Amerikanen hebben problemen met emoties. Bueno, Dios nos perdone. Wat God ons vergeeft. Dice la palabra, 30. Het woord zegt, hoofdstuk 30, Hasta el 8. tot vers 8. Cuando David y sus hombres vinieron a Sicla, al tercer día, los de Amalek habían invadido al Negué y Siclán y
y habían asolado a Siclán y le habían prendido fuego. Y se habían llevado cautivo a las mujeres y a todos los que estaban allí, desde el menor hasta el mayor, pero nadie habían dado muerte, sino que los habían llevado lo habían llevado al seguir su camino. Y vino pues David y a los suyos y a la ciudad aquí que estaban quemadas, y sus mujeres y sus hijos habían sido llevados cautivos. Entonces David y la gente con él alzaron su voz y lloraron hasta que no les faltaron las fuerzas para llorar. Y las dos mujeres de David, Abinoam, Jerselita, y Abigail, la que fue mujer de Nabal del Carmel, también eran cautivas. Y David se angustió mucho porque el pueblo hablaba de apedrearlo, pues todo el pueblo estaba en amargura de alma, cada uno por sus hijos y por sus hijas. Mas David se fortaleció en Jehová su Dios. Amén. Y le dijo David al sacerdote Abiatar, hijo de Amilec: yo te ruego que me acerques el efod. Abiatar acercó el efod a David, y David consultó a Jehová, diciendo: perseguiré a estos mediadores y los podré alcanzar. Y le dijo: sígalos, porque ciertamente los alcanzarás, de cierto librarás a los cautivos. Amén. Ja, dus ik ga het even voorlezen. David verslaat de Amalekieten, dat is hoofdstuk 30. 3 dagen later kwamen David en zijn mannen bij Siclag aan. Tijdens hun afwezigheid hadden de Amalekieten een plundertocht ondernomen in de Negev. Ook Siclag hadden ze overvallen. Ze hadden de stad in de as gelegd en de vrouwen van jong tot oud als gevangenen weggevoerd. Er was niemand gedood, maar ze hadden de vrouwen op hun tocht meegevoerd. Toen David en zijn mannen bij Siclag aankwamen en zagen dat de stad in de as was gelegd en dat hun vrouwen en kinderen waren weggevoerd, begonnen ze luidkeels te jammeren, tot ze geen kracht meer hadden om te huilen. Ook de beide vrouwen van David waren verdwenen. Achinoam uit Jezreel en Abigail, de vroegere vrouw van Nabal uit Karmel. David kreeg het zwaar te verduren, want zijn mannen waren zo verbitterd over het verlies van hun kinderen, dat ze hem dreigden te stenigen. Daarom zocht hij steun bij Jahweh, zijn God. Hij vroeg de priester Abiatar, de zoon van Achimelech, om met het priestergewaad bij hem te komen. Abiatar kwam met het priestergewaad en David raadpleegde Jahweh. Moet ik deze bende achtervolgen? Zal ik ze inhalen? Ja, antwoordde Jahweh. Achtervolg hem. Je zult ze zeker inhalen en de gevangenen bevrijden. Fuerte. Heel krachtig. Y un problema bastante grande. En een groot probleem. Tuvieron tiempo para llorar, ze hadden tijd om te huilen, expresar sus emociones. Om hun emoties te uiten. Dios no está diciendo que no expreses sus emociones en la God presencia zegt de niet Él. dat je je emoties niet mag uiten in zijn tegenwoordigheid. Pero cuando ya has expresado tus Maar emociones als je je emoties eenmaal hebt geuit y ya has llorado mucho por el en dan heb je al problema, heel veel gehuild over je probleem, vuelva a alinearte con el Señor. ga dan weer terug in lijn met God. ¿Qué fue lo que hizo David? Wat deed David? Claro, cuando todos los 600 hombres Toen alle 600 mannen vieron que sus mujeres se habían ido, ja, se las habían llevado, ja, ze hadden gezien dat se las llevaron cautivas, ja, dat gevangen genomen waren, es doloroso. dan is dat heel pijnlijk. Es como cuando recibes una noticia fuerte Dat is als je zeg maar een heel moeilijk nieuws y lo ontvangt. primero que vas a hacer, ¿qué hago? En je eerste wat je doet is, wat moet ik nu doen? Tienes todo el derecho de expresarte. Je hebt al het recht om je dan met emotioneel te uiten. La primera vez que tienes el derecho de expresarte y abrir tu corazón. De eerste keer heb je echt het recht om je op die manier te uiten en je hart, Pero no dejarte llevar por las emociones. Maar je niet blijvend laten meenemen door je emoties. Aunque las puedas expresar por un momento. Ook al mocht je ze wel voor een kort moment uiten. Todos expresaron sus emociones. Allemaal in dit verhaal hebben ze allemaal hun emoties geuit. Y con amargura. En met bitterheid. Te vamos a matar. Want we gaan je doden, dat is wat er Porque staat. por causa de ti. Want op jou se han llevado nuestras mujeres, han quemado nuestras casas. Zijn ze gevangen genomen en zijn onze huizen verbrand. Estamos en la ruina. We zijn in de ruïne. Por culpa tuya. Door jouw schuld. La primera vez que estuve en las Islas Molucas, una de las veces que estuve ministrando en las Islas Molucas, een van de eerste keren dat hij bediende, dat hij Islas Molucas, in de Molukse en eilanden, Indonesia, in Indonesië. yo les voy a contar un testimonio.
Hij gaat een getuigenis vertellen. Dios nos mostró que teníamos que ir a ministrar allá. God had hem geopenbaard dat hij daar moest bedienen. Y 2 días antes mataron a 2 cristianos. En 2 dagen daarvoor hebben ze 2 christenen gedood. Estábamos en la capital. Ze waren in de hoofdstad. Y cuando llegamos allá, En toen ze aankwamen, es algo doloroso. is het heel pijnlijk. Tú no sabes qué hacer. Je weet niet wat je moet doen. Porque cuando los pastores te dicen, Wanneer de pastoren tegen je zeggen, han matado 2 ze personas hebben 2 christenen gedood por causa del Señor vanwege de Heer y por causa vuestra. en door jouw schuld. Quedas para tomar decisiones en la presencia de Wat Dios. moet je dan doen? Wat voor beslissing moet je dan nemen in de aanwezigheid van God? Estás todo un equipo Er was een heel team y llegamos allá. en we arriveerden Llevaba mucho tiempo sin llover en er was heel lang had het niet geregend. y a veces, y en el momento que pusimos el pie para bajar el avión, En op het moment dat ze uit het vliegtuig wilden stappen, empezó a llover. begon het heel hard te regenen. Había sequía. En er was droogte geweest. Los pastores entendieron que algo se iba a mover. En de pastoren die begrepen dus dat iets in beweging zou komen. Y la pregunta del millón. La pregunta del millón. Me hicieron la pregunta del millón. Oh, zij heeft dus de vraag uit miljoenen gesteld. ¿Qué piensas tú de esto? Wat denk jij hiervan? Y dije, mira, en una guerra Hij zei, in een oorlog hay 2 cosas que suceden. gebeuren er 2 dingen. Hay gente que se va con el Señor Er zijn mensen die met de Heer gaan y otros seguimos en la guerra. en de anderen blijven in de oorlog. Y eso no lo podemos cambiar. En dat kunnen we niet veranderen. Cuando fuimos a la casa del pastor, Toen we naar het huis van de pastoor gingen, pues siempre aquí tenemos una visión en Occidente de las casas de pastor grandes, lujosas, todo. ja, in het Westen hebben we dat beeld dat een pastoor zeg maar luxe woont en mooi woont. Cuando vimos la casa del pastor Maar donde toen- nos tocaba Maar toen quedarnos, zij het huis zagen van de pastoor, estaba llena de balas y de huecos de granada. was het echt vol met gaten van granaten. Y uno decía, esta gente está pagando un precio muy fuerte. En dus ze zagen echt dat ze een hele hoge prijs moesten A betalen. veces creemos que amamos a Dios Soms denken we dat we van de Heer houden, con los pequeños problemas que tenemos. met de kleine problemen die we hebben. Y cuando vives unas experiencias de esas, En wanneer we deze ervaringen beleven, uno ve que gente que ama al Señor verdaderamente dan kan je echt zien dat ze echt van God houden. y que tú realmente no tienes problemas. En dat jij echt helemaal geen problemen hebt eigenlijk. Y empezamos a orar, En we begonnen te bidden. nos tiramos todos a los pies del Señor. En we gingen knielen voor de Heer. Dijimos, Señor, tú nos has traído. God, u heeft ons gebracht. Aquí están los dones, Hier zijn onze aquí gaven. está el ministerio, Hier is het ministerie, onze está todo bediening. a tus pies. Het staat allemaal aan uw voeten, Si el Heer. Espíritu de Dios no hace nada, Als de Heilige Geest niks doet, esto es para que quede avergonzado tu nombre. dan zal uw naam beschaamd worden. Y hay gente que ya ha quedado huérfanos. En er zijn mensen bezig geworden. La iglesia ha perdido 2 miembros, Señor. De kerk heeft 2 leden verloren, Heer. Señor, aquí estamos. God, hier zijn we. Solamente necesitamos que tú obres. We hebben alleen nodig dat u ze gaat bewegen. No queremos hacer nada por el don, We willen niks doen door onze ni gaven. porque sea profeta, Of omdat wij profeet zijn. ni mucho menos por la gente. Of ook niet vanwege de mensen. Queremos que sea tu presencia. Wij willen dat het vanwege uw aanwezigheid Por eso is. cuando veo a David, Dus als hij naar David kijkt, yo viví una pequeña experiencia de eso. hij heeft ook zo'n vergelijkbare ervaring gehad. David tuvo que fortalecerse en el Señor. David moest zich versterken in de Heer. Bien fortalecido. Erg versterken in de Heer. Son 600 Het mentes, waren 600 mannen, 600 corazones 600 que harten, estaban amargados die bitter waren. y que lo querían apedrear. En die wilden hem stenigen. Pero dice que él se fortaleció en el Maar hij Señor. sterkte zich in de Heer. Y cuando tú te fortaleces en el En wanneer Señor, jij je sterkt in de Heer, la atmósfera sobrenatural de dan komt Dios de bovennatuurlijke se atmosfeer va a van mover God. a favor del pacto y la promesa. En die zal zich bewegen volgens het verbond en de belofte. Amén. Y oramos y le entregamos todo eso a Dios. En we baden en we hebben alles overgegeven aan God. Teníamos la primera reunión En we hadden de eerste bijeenkomst a las 7 de la noche. op 7 uur 's avonds. Y empezó la alabanza, En ze begonnen met aanbidding. una iglesia con 24 horas de oración. 24 uur gebed.
de equipos de cada 2 horas. En met teams van 2 uur elk. Entonces todo estaba preparado en la presencia de Dios. Alles was voorbereid in de tegenwoordigheid van de Pero Heer. había dolor. Maar er was pijn. ¿Qué va a hacer Dios con todo Wat esto? gaat God met dit allemaal doen? Y de pronto empezó la reunión En opeens begon de bijeenkomst. y la alabanza, y cuando empezamos a ministrar, En toen ze begonnen met de bediening, la gente, los musulmanes empezaron a entrar por la iglesia kwamen moslims kwamen er binnen in de kerk. diciendo: he escuchado la voz de Dios. Dus, en die zeiden, we hebben de stem van God gehoord. Dios había derramado su espíritu en las plazas de mercado. God had zijn geest verspreid over de marktplein en over die moslims. Habían escuchado la voz del Ze Señor. hadden de stem van God gehoord. Gente que era sorda. Mensen die doof Y waren. les dijo el Señor: Die zeiden, God, entra a la iglesia, ga binnen in die kerk. porque hoy te voy a sanar. Want vandaag ga ik je genezen. Y empezó a entrar a gente corriendo. Dus er kwamen mensen binnen die de No stem van God tocaba hadden hacer gehoord. mayor espectáculo. No se necesitaba hacer Dus ningún ja, ze espectáculo. hoefden geen spektakel doen om Venían mensen naar de corriendo. kerk te trekken. Ze kwamen rennend binnen. Y apenas entraban por la puerta, En terwijl ze nauwelijks door de deur waren ya estaban binnengekomen, sanos. daar waren ze al Y genezen. gritaban: En ze schreeuwden. yo quiero recibir a Ik Jesús, wil Jezus porque me ha ontvangen. sanado. Want hij heeft me genezen. 1000 personas 1000 personen en 2 días. in 2 dagen. Se fueron 2 con el Señor, Er zijn 2 doodgegaan, pero Dios recogió una cosecha. maar God heeft een oogst binnengehaald. Eso es fortalecerse en el Dat Señor. is je sterke in de Heer. Si crees que tienes problemas, Als je denkt dat je problemen yo hebt, creo que tendrás que arrepentirte en esta noche. dan moet je vandaag spijt betuigen. Porque tus problemas no son a lo que estamos acostumbrados a vivir nosotros. Ja, want jouw problemen is niet de problemen waar zij aan Si gewend tienes zijn. problemas con tu esposo, Als je problemen hebt met je man, fortalécete con el Señor. sterk je dan in de Heer. Si tienes problemas con tus hijos, Wanneer je problemen hebt met je kinderen, fortalécete en el Señor. sterk je dan in de Heer. David fue al Señor David ging naar de y Heer. cogió y fue, le dijo a Abiatar: dame el efo. Level? El efo, sí, lo que dice aquí la palabra. Venga, se lo digo en la palabra. El efo, mire. Capítulo 6. David se angustió mucho y dice: y David, el sacerdote Abiatar, dijo: le ruego que me acerque el efo. El verso 7. Ahora yo les voy a explicar qué es el efo. Priestergewaad. Eso, Priestergewaad, oké. vale. El efo, sí. Hola. El efo es una simbología del pacto de Dios Het priestergewaad of het efod is symbool voor het verbond van God. y de la promesa de Dios. En van de belofte van God. Se fortaleció en el Señor Dus hij heeft zich gesterkt in de Heer. y fue y cogió y dijo: dame el efo, En hij zei, geef me het priestergewaad. que solamente eso era para gente muy En exclusiva. dat was voor alleen maar een elite. Pero David, en la situación que estaba, Maar David in zijn situatie, ocupó su lugar. hij nam echt zijn plaats in. Cuando eres fortalecido en el Wanneer je Señor gesterkt bent in de Heer y en la palabra del en in Señor, het woord van God, sea lo que diga la gente, maakt niet uit wat de mensen lo que zeggen, digan esos 600 of wat die personas, 600 mannen zeggen, viene lo sobrenatural. dan komt het bovennatuurlijke in je Y leven. cuando Dios libera esa promesa, En wanneer God die belofte va a bevrijdt, convencer de un testimonio bíblico de victoria en tu vida. dan zal hij ook zeg maar, die zegen vrijzetten, die overwinning vrijzetten. No vas a estar mendigando: ¿será que Dios me habló? Dus je zal dan niet zo bedelen van, zou het zijn dat God tot mij Va a gesproken ser heeft. sólido. Maar het zal zeker Va a zijn. ser, ¿sabe qué es la palabra que el Señor te dio? Je zal zeker weten dat het woord van God, als Cuando hij jou heeft Él te gegeven, llama a orar, wanneer hij je gebiedt te bidden, por la mañana, por la tarde, pero tengas libertad. 's ochtends, 's middags, maakt niet uit. Si tú ves a Daniel, Als je Daniel ziet, siempre estaba fortalecido en el hij was Señor. altijd gesterkt in de Heer. Cuando lo quisieron meter en la fosa de los leones En toen hij dus in de leeuwenkuil werd gestort, y supo el edicto, en hij wist wat er zou gebeuren, dijo, daba gracias, gaf hij dank aan como God. siempre. Zoals altijd. No cambió nada. Er veranderde niks Él voor hem. sabía la promesa. Hij wist het verbond, hij wist Estaba het belofte. fortalecido en el Hij Señor. was gesterkt in de Heer. Sabía quién era su Dios. Hij wist wie zijn God En la was. palabra, In het woord. en el espíritu, In de en su geest. In corazón. zijn hart.
Tenemos que vivir más las promesas de Dios y el Dus we pacto moeten echt meer de beloften In en het Cristo verbond van God Jesús. leven in Christus Jezus. más sólidamente, Meer gesterkt zijn daarin. porque ahí va a depender de grandes victorias. Want daar is jouw overwinning van afhankelijk. Por el sistema, Door het systeem. podemos someternos a un sistema. No, estamos enfermos. We Pues, kunnen ons onderwerpen hagan aan lo het que quieran systeem. conmigo. Je kunt zeggen, oh ik ben ziek. Pero el Señor es el médico de médicos. Maar God is de genezer van allen. Voy a contarles otro testimonio. Ik ga je een andere getuigenis vertellen. Hace 24 años conocí a unas niñas pequeñas. 24 jaar geleden kende hij van kleine kinderen. Viven en Colombia. En ze leven in Colombia. Y yo llevaba muchos años sin comunicarme con ellas. En heel lang heeft hij geen communicatie met hun gehad. Y de pronto su madre, En opeens op een dag hun por moeder, el Facebook, door Facebook, me localizaron vonden ze hem. y me llamaron. En ze belden hem op. Tenemos una hija. We hebben een dochter. Yo me recordé de ellos. En hij herinnerde haar. Necesitamos oración. En we hebben gebed nodig. Porque mi hija tiene cáncer en la lengua. Zij heeft kanker in haar tong. Y entonces le dije, ¿cómo estáis en la presencia de Dios? En toen vroeg hij, hoe zijn jullie in jullie tegenwoordigheid in de Heer? ¿Os estáis fortaleciendo en la presencia de Dios? Zijn jullie jezelf aan het sterken in de Heer? ¿Estáis fortaleciendo en el pacto de la cruz? Ben je jezelf aan het sterken in het verbond en in Y en het su kruis? sangre y en el poder de sanidad. En in het bloed die Jezus heeft gevloeid en de belofte van genezing. Y en la promesa de Dios. En de belofte van God. Dijo sí. En ze zei ja. Dime una promesa que Dios te hubiera dado. Vertel me dan wat beloftes die God je heeft gegeven. Y yo oraré sobre eso. En ik zal daarover gaan bidden. Oramos En ze hebben gebeden. y el Señor empezó a obrar. En God begon te werken. ¿Y qué sucedió? En wat gebeurde er? Ya los médicos dijeron, ya no tiene nada, solamente toca hacer un raspado. Un raspado. ¿Un raspado? Untado, sí, rasparle. Oh, ze moest así. alleen maar haar schrapen. Haar Sí, tong schrapen. ya no toca operarle la Ze lengua. hoefde haar tong niet meer te opereren. Y claro, la cosa es que si le hacían el raspado, En dus als ze begon haar tong te schrapen, 3 meses sin hablar. kon ze 3 maanden niet spreken. Es complicado. Dus het is wel gecompliceerd. Entonces volvieron a llamar. Dus ze belde hem weer. Y dije, la promesa. Dus hij zei, de belofte van ¿Qué God. promesa tenéis? Welke belofte hebben jullie? Yo solamente trabajo con promesas. Hij werkt alleen maar met beloften. Dios no va a responder por tu necesidad. God gaat niet werken op jouw behoeften. Va a responder por la fe en la promesa. Hij gaat werken op basis van jouw geloof en op basis van de belofte die hij heeft gegeven. Oramos por eso Dus we hebben daarvoor gebeden. y al otro día ya estaba hablando. En de dag daarna was ze weer aan het praten. Eso hace la promesa y el Dat pacto. is wat de belofte en het verbond doet. Tenga en cuenta que es allá en Colombia. Dus dat was daar in Colombia. Y yo estaba en España. En hij was in Spanje. Cuando hay pacto, Wanneer verbond is, cuando hay promesa, wanneer no belofte hay is, distancias dan is para er ook Dios. geen afstand. Vamos a orar un momento. We gaan nu even bidden. Padre Santo, Señor. Heilige Vader. ¿Quieres terminar aquí? ¿Cómo es esto? No hay una hora fija. ¿No hay? ¿No? No. Ah, bueno. Gloria a Dios. Yo conozco, como conozco los holandeses, no. Sí. Padre Santo, Heilige Vader. quiero que ores un momento. Ik wil dat jullie Y meebidden. después te voy a compartir otra consulta bíblica. En hierna zal ik je weer een Pero Bijbelse quiero raad que geven. vayas comiendo lo que estás recibiendo. Maar ik wil dat jullie opeten wat ik nu gegeven Y heb aan voeding. tómalo en serio. En neem het serieus. Tu problema Jouw es probleem muy pequeño is heel klein a comparación in vergelijking del met pacto de met Dios het verbond y la van God promesa de en Dios de belofte van God y todo lo que Dios quiere mover. en alles wat God wil bewegen. Solamente las circunstancias Alleen de omstandigheden es para que conozcas a tu Dios en el pacto is dat jij God kent in het verbond y que lo conozcas en la promesa. en dat jij hem kent in de Cada belofte. circunstancia Elke es omstandigheid para mover a nuestro Dios is trabajar. om onze God te bewegen en om hem aan het werk te zetten. Nada más. Niks Y meer. es para glorificar su En nombre. het is om zijn naam Y es groot te para maken. hacer cosas maravillosas En en om su nombre. geweldige dingen te doen in Y zijn darle naam. gloria. En hem glorie te Entonces, geven. por eso te digo que no te encierres en tu problema, Dus sluit je niet op in je probleem. ni en tus sentimientos. Niet in je gevoelens. Tengo una de mis traductoras. Een van zijn vertalers. El año pasado la estuvimos casando
Vorig jaar is een van onze vertalers getrouwd. Ella trabaja en la Siemens, ¿Qué es eso? compañía Siemens. Oh, ze werkt in een bedrijf Siemens. Una mujer muy inteligente. Een hele intelligente vrouw. Ya llevaba tiempo y dijo, yo quiero, le decía al grupo de intercesión, yo quiero que oren por un esposo. En dus ze had gevraagd van ik wil dat jullie bidden voor een man, echtgenoot. Y yo le dije, bueno, yo le dije a mis secretarias En hij zei tegen zijn y a secretaris las intercesoras, en tegen de voorbeders. ¿qué es lo que quieres? ¿Qué es lo que quiere ella? Wat wil zij? Porque si no tienes promesa, Want als je geen belofte hebt, pues a ver qué Dios te va a enviar. wat gaat God je dan geven? Haga una lista de lo que quieres. Maak een lijst van wat je wilt. ¿Cuántas hay solteras aquí? Hoeveel vrijgezellen zijn er? No levante la mano. Tranquilas. No sé por qué digo todo Ik esto. weet niet waarom ik dit Porque a vertel. veces cuando ha sucedido cosas Maar er zijn dingen gebeurd y los problemas en de problemen o las circunstancias han marcado el corazón hebben het hart y gemarkeerd. ya no vives en el pacto de Dios En je leeft niet meer in de belofte en de y verbond van God. en la promesa de Dios. En in de belofte van God. Es como si cerráramos todo el futuro a Dios En dan sluiten we onze toekomst voor God. y no le estamos dando permiso que trabaje En dan geven we God geen toestemming om in ons leven te con werken. su presencia. Met zijn aanwezigheid. Ella le dio permiso a Dios. En zij, staat dat blanco de la traductora? Sí, sí. Ja, dus de vertaler, dus de vertaalster, die gaf toegang aan God, of toestemming aan God. Claro, y Dios le dio, estaba en la iglesia, En ze was in de kerk, una iglesia de unas 200 personas, met ongeveer 200 mensen. y había un hermano ahí. En er was daar een broeder. Claro, ella mientras que jugaba golf, Terwijl zij golf aan het spelen was. él estaba jugando la pelota por ahí al otro En hij lado. was een voetbal aan het spelen ergens daar verderop. El nivel no era igual. Het was geen gelijk niveau. Y entonces la iglesia empezó a hacer un trabajo Dus de kerk begon een werk te doen. y aconsejarle. En begon haar te Sobre todas adviseren las cosas over alle dingen. es el amor de Dios. Het belangrijkste is de liefde van God. Tú puedes ser la ejecutiva más influyente, Je kunt een directrice zijn, heel invloedrijk. pero él también es un hombre de Dios. Maar hij is ook een man van Y God. tú no puedes mirar las cosas así. En je kan niet op die manier naar een man kijken. 5 meses 5 maanden. hasta que se estabilizó todo, hasta que se igualó todo. Oké, dus het heeft 5 maanden geduurd tot alles gelijk werd. Pero Y ahora sí, igualó en el sentido de la forma, emociones y posesión económica y todo. De ella? De ella y de él. Oh, oké, dus van alle twee is hun situatie gestabiliseerd en gelijk geworden. Y Dios prácticamente los puso en el mismo sentir. Dus God bracht hen op eenzelfde gevoel en niveau. Y ahora sirven a Dios. En nu dienen ze God. Por el pacto y la promesa Door de het Dios. verbond en de belofte van Porque God. sabía lo que Dios le había dicho que le iba a dar. Want zij wist wat God haar zou geven. Para todo necesita consultarse al Voor Señor. alles moet je God raadplegen. Todo. Voor alles. Si vemos en Mateo capítulo 8, Als we naar Matthäus hoofdstuk 8 kijken, había un centurión. was er een centurion. Conocemos ese pasaje bíblicamente. El centurión. Y vino a preguntarle al Señor. En hij vroeg aan de Heer. Vino a rogarle al Señor. En hij smeekt aan de Heer. Y vino a hacerle una consulta por su siervo. En hij raadpleegde vanwege zijn dienaar. Conocemos ese pasaje. Kennen we deze passage? Y lo único que quería era la palabra. En het enige wat hij wilde was het woord. Con eso ya fue más que suficiente. Dat was genoeg. La palabra. Het woord. Esa era su fe. Dat was zijn geloof. Señor, tú tienes mucha autoridad. God, u heeft heel veel autoriteit. Y tú estás por encima de los romanos. En u staat boven de Romeinen. Y de todos los militares. En boven de militairen. No soy digno que entres a mi casa. Ik ben het niet waardig dat u in mijn huis komt. Porque tú tienes demasiado, tú eres majestuoso. Ja, want u bent veel meer dan dat alles. Un militar Een militair humillándose die zich vernederde ante el Rey de Gloria. voor God. Le rogó, le suplicó. Hij heeft gesmeekt. Fue una consulta de corazón a Het was corazón. hij heeft vanuit zijn hart geraadpleegd. Y cuando el Señor vio eso, En toen, wanneer God dat zag, se maravilló tanto. toen werd hij zo verheugd, zeg maar God. Cuando el Señor te ha maravillado tanto de tu fe. Sinds wanneer heeft God zich verblijd in jouw geloof?
Cuando el Señor te dice, me maravillo cómo me crees. Ik verblijd me in hoe jij in mij gelooft en op mij vertrouwt. El Señor te lo ha dicho alguna vez. Heeft God je dat wel eens gezegd? Es algo fantástico. Dat is heel Porque fantastisch. trabajas con libertad. Want dan werk je in vrijheid. Dije, el Señor estaba maravillado. Dus God was helemaal verheugd. Dice, en todo Israel, In heel en Israël, toda Holanda, in heel Nederland, no hay nadie como tú. is er niemand zoals u. Y creo que no se lo están creyendo. En ik geloof dat jullie het niet geloven. Y el Señor le dijo, En God zei, conforme a tu fe, volgens jouw geloof, naar jouw geloof, tenía la palabra, heb je het woord. activó la promesa Hij heeft de belofte geactiveerd en el pacto del Señor in Jesucristo. het verbond van Jezus Y Christus. cuando llegó, En toen hij kwam, su siervo estaba sano. was zijn dienaar genezen. Estaba en una iglesia Hij was ooit in een kerk y había un hombre que tenía 30 años, su mujer enferma, su madre enferma. en er was een man en zijn vrouw was zijn moeder was, Su madre. oh, zijn moeder was 30 jaar ziek. No se podía levantar de la cama. En ze kon niet opstaan uit bed. Y el Señor le dio una palabra. En God gaf haar een woord. Ven para acá que Dios va a sanar a tu madre. Kom hier en God, want God zal jouw moeder genezen. Nadie conocía al hombre, Niemand kende de man. pero él vino con fe Maar hij kwam met y geloof. solamente quería la palabra. En hij wilde alleen het woord. Oramos por él. Ze hebben voor hem gebeden. Cuando llegó a su casa, En toen kwam hij aan bij zijn huis. su madre estaba levantada Was zijn moeder opgestaan haciéndole la comida. om het eten voor te bereiden. Padre Santo, te doy Heilige gracias. Vader, ik dank u. El pacto mueve cosas sobrenaturales de su espíritu. Het verbond beweegt bovennatuurlijk. Si vas a tomar decisiones, Als je beslissingen gaat nemen, tómelas bien, neem het dan goed. fortalecido en el Señor Gesterkt in de Heer. y en el pacto del En Señor in het verbond y en van la de Heer. palabra del En in Señor. het woord van God. El Señor le dijo a David, Het Heer zei tegen David, después de que se fortaleció, nadat hij zich gesterkt had in de después de Heer, que consultó con el pacto, nadat hij het verbond had geraadpleegd, el Señor le dijo, God zei tegen hem, vaya que yo los entregaré. ga, want ik zal hem terugbrengen. Vas a recuperar a todos los cautivos. Dus alle gevangenen zullen bevrijd worden. No vas a perder Je nada. zult niks verliezen. Señor, te doy gracias. God, ik dank u. Agradecemos, Señor, por esto. Dank u, Vader. Es tiempos In moeilijke que tijden. en medio de todo lo que se está moviendo, In alles wat wij meemaken. economías, Misschien onze financiën. situaciones religiosas, Religieuze situaties. situaciones militares, Militaire es situaties. decir, petróleo, Zonder aardolie. su iglesia Uw kerk tiene que fortalecerse moet zich sterken in u. y activar su fe En geloof geactiveerd worden. para cosas maravillosas. Voor geweldige dingen. Fue una grande conquista. Dat was een grote overwinning. Cuando vivimos situaciones en la fe así, Wanneer we op die manier situaties overleven in het geloof, vanuit het geloof. y a veces nos vienen situaciones, En er komen situaties. lo único que recuerdo es como Dios me ha librado de tantas Dan is cosas. het enige wat hij zich herinnert hoe God hem bevrijd heeft uit Recuerdo verschillende sus situaties. promesas, En hij herinnert de beloften. recuerdo sus pactos. En hij herinnert de verbonden. Y Señor, aquí estamos En hier zijn we, God. para darte gloria. Om u glorie te Pero no geven. me muevo hasta que no me dé la Maar promesa. ik zal niet bewegen vanuit... Hasta que no me dé promesa. totdat je me geen belofte geeft. Tú has jurado U heeft gezegd que me vas a bendecir. dat u mij gaat Y zegenen. aquí estoy. En hier ben ik. Padre Santo, te doy gracias. Heilige Vader, ik dank u. Oh, Rabasaka Tarabashua Rabakanda, Señor. Gracias, Padre Dios Dank Santo. u, Vader. Te bendecimos, Señor. We zegenen u, Agradecemos, Vader. Padre Dios mío, Señor. Vader. Padre Dios Santo, te doy la Heilige honra, la Vader, gloria. ik geef u de En eer en de Cristo glorie. Jesús, Señor. Gracias por tu Dank u wel voor presencia. uw aanwezigheid, Heer. Tu presencia, Señor. Uw aanwezigheid. Dile a tu problema Zeg tegen je probleem que hay un pacto dat er een verbond y hay is, promesas dat er belofte que is, son más grandes que die el problema. groter zijn dan jouw probleem. Padre Dios Santo, te doy Heilige Vader, gracias. ik dank u. Te bendecimos, Señor. We zegenen u, Heer. Agradecemos, We Señor, danken u, en Heer. esta hora Op para dit tu moment gloria. voor uw Padre glorie. Dios mío, Señor, Heilige en el Vader. nombre del Señor In de Jesucristo, naam van Jezus Christus voy a orar. ga ik nu bidden. Póngase de pie, por favor. Sta allemaal op Padre alsjeblieft. Santo, Señor. Heilige Vader, Creo que el Señor nos está hablando muy claro. ik denk dat God ons heel duidelijk aan het spreken is.
Y es algo maravilloso. En dat is iets geweldigs. Si tienes promesas, Als je beloften hebt, pase aquí. kom dan hier naar Sabe que voren. Dios llevas hace tiempo alimentando una promesa. Misschien ben je al een hele tijd een bepaalde belofte aan het voeden. Si vienes por aventura profética Als je alleen maar voor een profetisch avontuur y komt, por el don, of voor een gave, mejor no pases. kom dan niet naar Porque voren. será una profecía más Want dan is het zomaar een profetie. que no está trabajada en tu corazón. Wat niet echt werkt in je hart. Las personas Maar de personen que andan en promesas die wandelen in se beloften acostumbran a la revelación en zich wennen aan openbaring, de sus promesas. openbaring van hun beloften. Hoy les habla el Señor. Vandaag spreekt de Heer tot En la jou noche les sigue hablando en vanavond zal hij tot je blijven y spreken. les está alimentando la fe. En hij is jullie geloof aan het voeden. Pero si vienes seguro En als je zeker komt que Dios te va a hablar dat God tot je zal muy spreken, seriamente, heel que serieus, si te exhortación, Ja. edificación, exhortación, consolación, hermano opbouwen, Juan, exhortation, exhortation, Vermanen. vermanen, vermanen, Vermanen. vermanen. sí. Lo que tienes que dejar, lo dejas. Wat je achter je moet laten, dat laat je achter je. Esa es la vida. Dat Para is- entrar lo nuevo, Om in het nieuwe te komen, tienes que dejar lo viejo. moet je het oude achter je laten. Señor, te doy gracias. Vader, ik dank Te u. bendecimos. We zegenen u, Heer. Padre Dios mío, Vader, te doy ik gracias. dank u, Vader. Oh, tu presencia. Oh, uw aanwezigheid, Heer. No des más vuelta en el problema. Ga geen rondjes draaien om je probleem. Pégate de las promesas de Dios. Hou je vast aan de belofte Y van dile, God. Señor, aquí estoy para En zeg tegen fortalecerme God, ik ben u hier, Vader, om in u te sterken, Heer. en tu gloria. In uw glorie. Perdona mis emociones. Vergeef mijn emoties. Todo lo que ha quemado mi En corazón. alles wat mijn hart heeft Pero verbrand. aquí estoy. Maar hier ben ik, Voy a Heer. ser la persona de promesas. Ik zal een persoon van belofte zijn. En van Y seré verbond. fortalecida. En ik zal gesterkt zijn. Todo lo puedo en Cristo que me fortalece. Alles kan ik doen, want door de Heer, door Jezus Christus die mij kracht geeft. Te doy gracias, Señor. Dank u, Heer. Oh, Rabasaka, Tarrabahaya, Labahaya. El Señor te dice, God iglesia, zegt nu, fortalécete en mis sterk promesas. u in de belofte van Fortalécete God. en mi presencia. Sterk u in mijn aanwezigheid. Fortalécete en la fe. Sterk je in het geloof. Créame que no Geloof hay nada mij. imposible para Niks mí. onmogelijk is voor No hay mij. nada Er is imposible. niks onmogelijk voor mij. Oh, Rabasaka, Tarrabashua, Rabakata, Rabasita. Oh, Rabasaka, Tarrabashua, Rabakaya, Señor, gracias. Dank u, Vader. Gracias, eterno Dios, Señor, Padre, Dios mío. Solamente quiero que me creas. Ik wil alleen dat u mij gelooft. Todas mis promesas y mi Al mijn pacto. beloften gelooft. Yo morí por ese pacto. Daarvoor ben ik gestorven aan het Soy kruis. linaje de Abraham. Jullie zijn Y bloedlijn van eso se Abraham. cumple en Cristo Jesús. En dat is volbracht in Jezus Christus. No lo veas lejos. Zie het niet ver weg. Es para ti. Het is voor Yo he jou. jurado por ti Ik heb gezworen que voor te jou. bendecería. Ik zal je zegenen. Solamente fortalécete. Sterk je in de Heer. Afírmate en mi presencia Kom in mijn aanwezigheid. y verás mi En gloria. je zult mijn glorie Yo zien. quiero traer gente nueva. Ik wil nieuwe mensen brengen. Quiero darte autoridad. Ik wil je autoriteit Quiero geven. que trabajes con Ik libertad. wil dat je werkt in vrijheid. Porque yo soy el Señor de la Ik ben de iglesia. Heer van de Y kerk. respaldo En ik Con mi steun je espíritu. met mijn geest mi palabra. en met mijn woord. Oh, Rabasaka, Tarrabashua, Rabakanda. Satarrabature, Bekete, Rabashua. Satarrabashua, Rabakanda, Labashua. Sitarrabashua, Rabakanda, Labashua. Levanta tu corazón a Él. Richt je hart op hem. Sterk je in de Heer. Él Richt je hart op hem. está llenando. Hij is je aan het vullen. Hij is je aan het vullen. Llénate, llénate, llénate. Vul je met de Heer. Oh, Rabasaka, Vul je met de Heer. Venga con fe. Kom met geloof. Posiblemente no te va a decir nada, Misschien zegt God nu niks tegen je. pero sabes que te vas a fortalecer. Maar je zult je sterken in hem. Es lo más importante. Dat is het belangrijkste. David se fortaleció, David heeft zich gesterkt in de Heer. pero nunca dejó de consultar. Maar hij heeft nooit nagelaten God te raadplegen. Oh, Rabasakata. Danzar con libertad, porque soy su hijo, porque soy su hijo.
danzar con libertad, porque soy amado, porque soy amado. Yeah. Podemos sentir tu gozo, podemos sentir tu río, hay sanidad en las aguas, queremos danzar. Podemos sentir tu gozo, podemos sentir tu río, hay sanidad en las aguas, queremos danzar. Hay libertad en la casa de Dios, hay libertad en la casa de Dios, hay libertad, hay libertad, hay libertad en la casa de Dios, hay libertad en la casa de Dios, hay libertad, hay libertad. Podemos sentir tu gozo, podemos sentir tu río, hay sanidad en las aguas, queremos danzar. Podemos sentir